Het feest van Noorderzon 2010 is dit weekend helemaal losgebarsten. Wij waren erbij en maakten de volgende reportage. Jullie mogen erin. Welkom in ons kleine winkeltje. Kom. We hebben allemaal artikelen, kies er eentje uit. En dat is de voorstelling die je hebt uitgekozen. Het wordt deze. Hele goede keuze, het klompje. En ja, waarin we hebben gespeeld met perspectief. Je loopt er een beetje vreemd ook doorheen. Je komt er een beetje duizelig uit misschien. Het is echt een bizarre wereld daarbinnen. Absoluut. Loof wat voor de toekomst, hè? Zeker. Goedemiddag. Waar heb ik u een tijd niet gezien? Is alles... Een stukje goudse kaas. Ja. En heeft u nog wat van die lekkere choumé? En dan het hele verhaal over die moslims. Dat zijn gewoon hele aardige, nette mensen. Dan kun je gewoon heel... Pas op uw woorden. Nee. Ik zeg wat ik denk en ik doe wat ik voel. Wat bijzonder, een bruiloft op Noorderzon. Super bijzonder. We genieten enorm met volle teugen en dit is echt een grote droom voor ons. Geweldig dat we het hier kunnen vieren. Dat is fantastisch. Volgens de organisatie is deze bruiloft speciaal voor het 20-jarig bestaan van Noorderzon. Ja. Gaan jullie de 20 jaar halen? Meer. Veel meer. Tuurlijk. Ja hoor. Beginnen, 20 jaar is net het begin. Nou, kijk dan. Waar je verhaaltjes waren voor de AIVD. Je verkoopt geen kaas. Ik weet dat je onder de toonbank boerkaas verkoopt. Hoe weet jij dat? Welkom op Noorderzon. Ja, 20 jaar Noorderzon betekent ook 10 jaar Arno's aperitief. Sorry. Het opwarmertje voor de Noorderzonavond. En dat moet gevierd worden. 20ste jaar dat Noorderzon bestaat. En ook wij gaan met mijn jubileum van Arno's aperitief bestaat 10 jaar. Gefeliciteerd, dankjewel. Ja, 10 jaar Arno's aperitief. Inderdaad, ik zou er zelf niet direct aan gedacht hebben als niet het festival zelf met het jubileum kwam 20 jaar Noorderzon. Toen ging ik rekenen en hey, dat is toevallig. Het eerste jaar stonden we in de American Bazaar. Het was met een paar vrienden waarmee ik vroeger een radioprogramma maakte, zijn we dit zomaar gaan doen. En we staken er wel heel veel tijd in, maar om nou te zeggen dat het een perfecte voorbereiding was. Het was een gezellige puinhoop, maar wel vooral een totale puinhoop. Maar dat is het eigenlijk toch nog steeds wel een klein beetje. Jawel, maar we proberen de puinhoop steeds beter te structureren. Ik heb je vorig jaar even bekeken nadat je klaar was met je laatste show. En toen zag je er toch weer afgemat, helemaal kapot uit. Ja, zag ik er ouder uit dan nu, hè? Dus het gaat goed. Ik doe ook echt 11 dagen lang niets anders dan Noorderzon. Iedere mail die je krijgt die niet over Noorderzon gaat, gaat rechtstreeks in het bakje je dag tot later. Niet, ik beantwoord het niet eens. Je mag allemaal 11 dagen wachten. Hoe hou je het vol? Door bij al die gezelligheid toch een beetje op te passen dat ik voldoende slaap krijg en niet al te veel drink. Dat is het moeilijkste. En we gaan nog even door met Noorderzon. Morgen kraken we ons DNA. Eens zien wat dat oplevert.